harte welkom bij LF Sport vanuit Sportpark de Bandert. En echt de toeschouwer van EVV is dat. Een topklasser en waarschijnlijk ook wel de beste amateurclub van Limburg. Die speelde afgelopen donderdag tegen een vijfde klasser, Ruiver. Dat is natuurlijk op papier een heel groot verschil. Er zitten 5 klasses tussen. En het is dus de vraag of Ruiver überhaupt aan voetballen toekomt hier vandaag. We gaan het afwachten. We gaan kijken naar de samenvatting van EVV tegen Ruiver. De topklasser tegen de vijfde klasser. 2 jaar geleden lukte het de voetbalclub uit Zusteren om EVV uit te schakelen in de beker middels penalties. Maar die ploeg speelde toen al op een veel hoger niveau dan de gasten van vandaag. Ruiver is een vijfde klasser. En we kijken naar de aftrap in de wedstrijd. EVV de topklasser. Ze spelen weliswaar niet in hun sterkste opstelling. Maar ja, spelers als Ahmed Ami stonden gewoon in. Ami kennen we natuurlijk nog van VVV, ADO Den Haag. En nog een heel imposant rijke profclubs hebben achter zijn naam staan. En dat vanavond dus in de beker tegen een ploeg met jongens uit het dorp, uit Ruiver. Ze gaan het proberen te stunten tegen EVV, maar dat dat moeilijk wordt, dat weet natuurlijk iedereen van tevoren al. En een vrije trap voor EVV. Met achter de bal Brian Simons. Daar krijgt de bal achterin, daar staat Luc Wulterkes. Zit maar als voor. Combinatie, Ruiver krijgt de bal niet weg. Opnieuw de bal nu bij Wulterkes. Daar speelt zijn man uit. Het shot, dat wordt geblokt. En in tweede instantie weer het shot van Wulterkes en dan is het 1-0. EVV al heel vroeg in de wedstrijd op voorsprong. En zo ligt het dus inderdaad het krachtsverschil al meteen vanaf de start duidelijk. EVV in de aanval en meteen de score. 1-0 voor de ploeg uit Eg. Zo waren Ruiver een keer eruit. Mooie bal dit. Voorgeven maar en dan goed verdedigen. Bram Smeets blief al in balbezit. Hier komt Doné van der Weijden, de aanvoerder van Ruiver. Probeerde actie, maar Ruiver blief in balbezit. Younes Sariou, hij is sterk in de bal. Tussen Veerman van EVV blieft er in de bal. Metgeven en dan is de kans wel voorbij. Pim Reijnen kreeg de bal niet bij een medespeler. Ruiver ze waren in de aanval. Opnieuw het veld doorzetten van de gasten uit Ruiver. Dit is weer Tico Jansen. Druk naar Rowan Koppers en dan is de bal kwijt. En dan kan EVV eruit komen. Lange bal, daar staat Jael Heer te boen, maar gelukkig is Roy Hendricks op het tijd. Keeper van Ruiver is niet van plan om onder de lat te blijven staan in deze wedstrijd, zoveel is duidelijk. Niet heel veel publiek, bij EVV staat natuurlijk normaal veel meer publiek neven de kans. Tegen Ruiver loopt echt niet echt warm. Kunnen we er iets bij voorstellen, maar Ruiver gaat hier wel opnieuw in de aanval. De voorzet. En daar staat keeper Simon Wagner van EVV. Eigenlijk de derde keeper van de ploeg uit Eg. Door blessures en schorsingen spelen ze dus met de derde keeper. En sowieso veel tweede keus in het elftal van Eg. Dat hij even weggetikt wordt door Ruiver. Naar de zijkant gaat de bal. Daar staat Stan Smits. Druk naar het midden. Nou, geef hem maar met. Daar komt het shot van Sariou en de redding. Redding van Simon Wagner en bijna de gelijkmaker dus van Ruiver. Dat was natuurlijk spectaculair geweest als hij de vijfde klasser op gelijke hoogte was gekomen. Nog niet gedaan. Ruiver bleef in de aanval. En dan wordt er gefloten vanwege boetespel van Rowan Koppers. En is de aanval weer voorbij. Ruiver luidt dus even van zich horen. Overtreding. Ja, de bun wordt onderuit gehaald door Rob van Dijk. En er komt dan ook een gele kaart aan. Aan de noodrem trekken. Anders was het een flinke kans geweest voor de EVV. De vrije trap, dat wel nog. Breed achterin, over de goal. Roy Hendricks zocht de bal over de lat gewoon. En in op goal geschoten. Verrassende vrije trap van EVV. Op zoek dus naar de tweede treffer. Nu dan, het shot. En de redding. Het was opnieuw Jael Heatubun. Die voor geveerzorg aan de kant van Eg. Dan gaat hij dus 1-0 op het scorebord. En Ruiver komt maar weer eens te voorzien. Een fout van de keeper. Pim Reijnen kan bij de bal. En dan wordt er afgefloten vanwege boetespel. Daar kroep EVV opnieuw door het oog van de moot. Bijna de gelijkmaker naar die fout van keeper Simon Wagner. Daar is Ruiver weer. Met weer een uitbraak. Over de rechterflank.
Dit is Rowan Koppers. Krijgt de bal net niet bij de medespeler. Een betere voorzet en het is gewoon de gelijkmaker. EVV kan zich eens achter de oren gaan krabben langzaam wat hier gebeurt. En een keer de persoonlijke actie. Nou, hou maar eens uit. Maar het shot van Jerome Wekkers is te zagen om voor geveer te zorgen. 1-0 dus altijd nog maar de score. Ruiver heeft kansjes gehad en gaat hier opnieuw in de aanval. Pim Rijnen zoeken naar een medespeler. Rondspelen van de bal, combinatie zoeken en dan is de bal kwijt. Slordig goed verdedigd, Ruiver neemt weer over. Daar komt de kans aan. Nu dan misschien de gelijkmaker voorgezet. En dat is niet Doné van der Weijden. Shot wordt geblokt. Keeper in de hand van Simon Wagner. Opnieuw een kans voor Ruiver op de gelijkmaker. Hoe is EVV mee bezig? Dat zullen ze zich in echt langzaam gaan afvragen. Ze moeten nu toch eens voor geveer gaan zorgen. Dit is een mooie actie. Trek maar naar binnen en het shot is net niet goed. George Bekkers van EVV probeerde het. Hij had het vizier nog niet goed staan. En zo bleef het dus heel lang 1-0 in deze wedstrijd. Hier komt opnieuw Bekkers. En groot verdedigen van Ruiver dit keer. Ruiver is geen moment van plan om EVV in het spel te laten komen. Shot van afstand dan maar eens. Ja, ook dat is niet goed. EVV komt niet in de wedstrijd. Is voetballen natuurlijk veel sterker. Daar is de kans en daar komt de treffer. Nee, opnieuw niet. Het verdedigende werk is van Rens Megens. Hij voorkomt de tweede treffer van EVV. EVV, bal kwijt. Weer de overname van Ruiver. Ja, geen moment is het enorme klasseverschil te zien hier in deze wedstrijd. Terwijl we Pim Rijn op de grond zien zitten, hij blesseerde zich en zou ook uitvallen in de rust. Maar EVV maakt absoluut niet een sterke indruk hier vanavond. En dat terwijl ze in de topklasse zo goed doen tegen veel betere tegenstanders. Nou, Ruiver maar weer eens. Goeie aanval. En balbezit Bram Smeets. Druk liggen en nu moet de voorzet komen van Rowan Koppers. Voorzet wordt geblokt. En er wordt de hands gemaakt. Ja, dus goed kans voor Doné van der Weijden. Laat dan maar even voor het is. Vrije trap op een rand van de 16 voor Ruiver. Bal voor en de redding van Simon Wagner. Dok en Ruiver weer. Afstandsshot. Gaat voor langs. Ruiver is gewoon de hele eerste helft op zoek geweest naar de gelijkmaker. EVV voetbal beter. Maar dat resulteert dus nog niet in veel kansen. Beelden uit de tweede helft. EVV gelijk uit de startblok. En de bal uit de lat. Dat hij de tweede treffer van de wedstrijd kunnen zijn. Overname door Ruiver. Tico Jansen. De gebroek zijn snelheid is er langs. Een voorzet wordt dan uiteindelijk tot Keurner gewerkt. Ook in de tweede helft is Ruiver weer op zoek naar de gelijkmaker. De Keurner. Kan nog een keer voorgezet weer. Dokkumter. Kopbal wordt weggewerkt en dan is het gevaar weer geweken. Dan weer EVV. Natuurlijk veel meer balbezit voor de ploeg uit Eg. Maar het is nog altijd wachten op een tweede treffer. Nu dan misschien George Bekkers. Nee, redding van Roy Hendricks. Nou, geeft de bal maar met. Boetespel wordt niet gegeven. Oeh, in de kluts. Daar komt de kans aan. En daar is de treffer van George Bekkers. Ja, hij zou het er al aan te komen. 2-0 voor EVV. Heel erg blij zijn ze er natuurlijk niet met. Want dit had hij al veel eerder op het bord moeten staan. Dat weet iedereen bij de topklasser. Het is 2-0 geworden en de wedstrijd liep niet gespeeld. EVV op voorsprong. Maar het lukt nog steeds niet bij de ploeg uit Eg. Nu dan, achterin de fout. Daar is de kans. En komt er de treffer. Het is 2-1 geworden. Rowan Koppers scoort namens de Ruiver. Spectaculair hoor, dat deze ploeg uit de 5e klasse gewoon metkin met EVV. Dat zou niet mogen. Dat weten ze bij EVV ook. En dan ook nog een tegentreffer krijgen.
door een fout in die verdediging van EVV. 2-1 op het scorebord. En zo waar de spanning weer terug in de wedstrijd. EVV dan in de aanval. Dit is invaller Rick Verbeek, die op de bank is begonnen vandaag. Oh, op de paal. Shot van Rick Verbeek, gaat niet in de goal. Spectaculair moment doet die tweede helft. 2-1, dat is de score op het scorebord. Kinderuiver nog gaat terug doen. Daar komen ze weer, diepe bal. Ruiver knokt voor elke meter. Een afstandsshot van Joran Huis. Oh, van richting veranderd en dat valt zomaar binnen achterkeeper Simon Wagner. Bina de gelijkmaker van Ruiver. Goed braak van EVV. Voorzetten en de 3-1. Oh, Neve. George Bekkers, Bina in de tweede treffer. Maar nog altijd maar 2-1 op het scorebord. En Ruiver maar weer eens op zoek. Komt de gelijkmaker er nog. Diepe bal. Daar staat Joran Huis nog. Dan moet de bal goed verdedigd worden. En het is allemaal niet fraai wat EVV lukt zien hier. Joran Huis. Trekken, slijpen. Zoeken naar de vrije man. Zariou. Uppenen. Hier staat Johan Koppers. Metgekomen is Rob van Dijk. Van Dijk gaat naar de grond. Geen overtreding. Nee, dat niet. Scheidsrechter flut dan wel. Hij vermoedt een Schwalbe, dat Rob van Dijk een Schwalbe heeft gemaakt. En als er dan een gele kaart krijgt, dan is het zijn tweede van de wedstrijd. Jawel. 2 keer geel is rood. En dan mag Rob van Dijk vertrekken. Belachelijke beslissing natuurlijk om hier een gele kaart voor te geven. En wordt Ruiver met 11 man al mee te haaien om EVV tegen te haaien. Zal dat met 10 man al helemaal niet meer lukken. Misschien nog een keer de lange bal van Roy Hendricks. Wat kan Ruiver met 10 man nog goed halen? Een aantal mensen lopen dat boetespel. Komen dan terug. EVV combineren. Ruiver knokt nog steeds voor wat het weer is. Maar echte kansen krijgt de ploeg nog niet meer. Met 10 man tegen het sterke EVV. Dat is natuurlijk een onbegonnen werk. We horen het laatste fluitsignaal. 2-1. Echt Bijkert verder. 5e klasse Ruiver. Het gevochten voor wat het weer is. Het zelfs gescoord. 2-1. Ondanks de nederlaag een prachtig resultaat voor de 5e klasser uit de Ruiver. Nee, een 2-1 verloren en nog nooit heb je zoveel felicitaties gehad met een nederlaag. Ja, ik denk dat we het als ploeg super goed gedaan hebben vandaag. De eerste helft hebben we het wel heel zwaar gehad, maar we hebben de gaten goed dicht kunnen lopen en het goed compact gehouden. We komen nog heel vaak goed als we druk gaan zetten. We hebben heel veel goede kansen gecreëerd. Ik denk dat we misschien wel beter in de eerste helft. Kim Silaas op een klote goal eigenlijk op 1-0 achter. En dan loopt ze een beetje achter de feiten aan, maar ik denk dat we de eerste helft super opgepakt hebben. En de tweede helft eigenlijk precies hetzelfde gedaan. Alleen op het laatste die rode kaart vind ik een beetje onterecht. Een avond om heel snel te vergeten. Ik ben hem al vergeten. Dat is al snel. Nou, dit was ik heb net tegen de spelers gezegd, schaamrood staat me op de kaken. En niet mij alleen, de hele ploeg. Het was gewoon dramatisch slecht. Goed, meer kan ik er niet van maken. Ruiver heeft zich geweldig geweerd en het wordt gewoon een drama. Hoezo dat in? Was het het inzet? Was het de concentratie? Ja, dat weet ik. Ja, ik denk met name het laatste. In zijn concentratie. Kijk, we hebben zondag een fantastische wedstrijd gevoetbald. We hebben dinsdag fantastisch getraind. En is het niet gewoon heel erg moeilijk tegen zo'n tegenstander, tegen een 5e klas? Ja, goed, weet je wat het is? Kijk, ik heb vandaag ben begonnen met 4 man die zondag gevoetbald hebben. Maar oké, iedereen in de selectie van de topklasse zit. Dat moet natuurlijk beter zijn dan een 4e klas voetballer. Ja, goed, als die mensen die dan die minuten kregen dat niet kunnen woord maken. Ja, goed, dat heb ik ze net ook verteld. Dan is het, dat doen ze zichzelf aan. Ja, heel simpel. En dan de 2-1, ja, ronde verder en heel snel vergeten. Oh, echt vergeten. Dit wordt echt. Ik zeg net tegen mijn assistent, we zijn vorig jaar in de finale gekomen. En ook toen was elke bekerwedstrijd een kwelling om naar te kijken. Ja, dat is dan toch heel typisch. Hoor. Want ja, op papier moet je elk jaar de beker pakken, maar ja, zo simpel is het dus toch niet. Ja goed, op papier zou het altijd tussen ons en Kuik moeten gaan. Ik zeg, Kuik is eigenlijk normaal gesproken, ja goed, de doodverfde favoriet in mijn ogen. En dan moet de weer er snel achteraan komen. Alleen, ja goed, ik heb net gezegd, de les voor mij is heel simpel. Ik doe dit gewoon niet meer. Ik ga niet de hele ploeg omgooien om iedereen de minuten te geven. Dat doe ik niet. Maar dat hebben ze zichzelf aangedaan. Dat doe ik ze niet aan. Ten slotte, Ruiver is een kampioenskandidaat in de 5e klasse. Lijkt me terecht, hè?
Ja, ze kunnen op zijn voetballen. Er zit wel veel voetbalvermogen in. En, dus het wordt niet alleen tegenhouden. Kijk, we hebben een paar weken geleden in Maasbree gespeeld. En dan moet ik zeggen, wordt het ook heel erg slecht. Maar Maasbree is de middenlijn niet over geweest. Ja goed, en ik moet zeggen, weer af en toe zitten te kijken en denk, goh, de ene aanval wordt nog gevaarlijker dan de andere aanval. Dus nee, dat is zeker een kampioenskandidaat. Dat moeten we hopen tenminste. Hè. Nu we hebben het supergoed gedaan en hier kunnen we echt trots op zijn. Ja, daar ben ik ook mee begonnen. Ik wil niet eens wat tekort doen. Wat Reuvel vandaag heeft gepresteerd is echt een topprestatie. Ik denk inderdaad gekomen met een heel goed gevoel naar Hoes, ondanks de uitschakeling, want ja, die was al ingecalculeerd. Ja, daar hadden we van tevoren wel een beetje op gerekend. Dus nogmaals, puiken gedaan en klassepot gevoerd vandaag. Lekker aan het drinken dadelijk nog. Dat zeker denk ik. Ja. Einde mocht wel. Hè. Succes. Dankjewel. Dit was 11 Sport voor vandaag. Volgende week zijn we er weer met meer voetbalwedstrijden wat mij betreft. Tot dan.